Artikel 29 van de kiesregeling in Suriname is in strijd met de bepalingen van de grondwet. Daarom werd er door president Chandrika Prasad Santokhi een studiegroep ingesteld om de doelstellingen, grondslagen, maatstaven en randvoorwaarden voor het herzien van het kiesstelsel te onderzoeken. De resultaten van deze studie werden vanmorgen in het presidentieel paleis overhandigd aan het staatshoofd. Hans Limapo, voorzitter van de studiegroep, zegt dat dit onderzoek belangrijk was om het huidige kiesstelsel tot een eerlijke afspiegeling van het volk te maken, gebaseerd op internationale standaarden waarbij elke stem evenveel invloed heeft. Als gevolg van dat besluit, en de grondwet zegt dat, niet het constitutioneel hof, zijn die bepalingen 9 en 24 van de kiesregel onverbindend. Dat is geen uitspraak van het hof. Dat is de grondwet zegt, als het hof strijdigheid constateert, dan zijn die bepalingen onverbindend. En ik solliciteer niet naar een nieuwe opdracht, maar ik kan u vertellen dat is een hele verstrekkend gevolg van een beslissing. Dat je zegt, jij mag die beslissing geven, maar die gevolgen die zijn extreem en die zijn reeds in de grondwet vastgelegd. En dit is een zaak die waarschijnlijk in de toekomst, wanneer we gaan praten over het constitutioneel hof weer opnieuw en zijn bevoegdheden, een vraag zal zijn, moet je inderdaad aan die strijdigheid onvoorwaardelijke onverbindendheid koppelen? Of moet je de vrijheid laten aan het constitutioneel hof om te zeggen, die onverbindendheid gaat over een jaar in? Santokhi stelt dat de samenleving baat heeft aan een stelsel dat voldoet aan het democratisch gevoel van het volk. Daarom zullen de twee voorstellen die de studiegroep heeft gepresenteerd verder geëvalueerd worden door de nodige instanties. Is namelijk dat bij de eerste optie elk district, dus 10 districten, elk district afzonderlijk, dat in aanmerking komt voor twee zetels. Dat is twee voetzetels. Dat is optie nummer 1. En dat is totaal 20. En de rest 51 met min 20, 31, wordt onderworpen aan een evenredigheidsstelsel. En tweede is namelijk, geef elk district 1 zetel, afzonderlijk, 10 totaal. En die 41 worden onderworpen aan een landelijke evenredigheid. Vanuit de studiegroep zouden de vervolgstappen moeten zijn de parlementaire goedkeuring van het aangepaste stelsel en het bij wet vaststellen van de rechtspositie van inheemse en tribale volkeren.